Bij deze Mercedes GLE 63S AMG wordt een wrap aangebracht van 3M in de kleur Satin Frozen Vanilla. Maar eerst goed schoonmaken, de auto heel mooi wassen, alle hoekjes netjes ontvetten en verschillende delen demonteren zodat de wrap mooi aansluit en het bijna niet zichtbaar is dat de auto gerapt is. Op verzoek van de klant hebben we de binnenkant van de deurstijlen meegerept. Dus daarom zijn de deuren nu gedemonteerd, zodat we er netjes bij kunnen. Het is veel meer werk, maar het resultaat is natuurlijk veel mooier. Want als je de deur open doet, dan loopt de rep mooi door en kun je eigenlijk niet zien dat er een folie aangebracht is. Zoals je hier kunt zien loopt de rep mooi door aan de binnenkant van de deurstijlen. Er zijn een kleine uitsparingjes gemaakt voor de scharnieren omdat die eigenlijk niet mee te reppen zijn. Maar dat valt niet op als de deuren erin hangen. De rep loopt mooi uit één stuk door van het achterscherm in de deuren. Dus je ziet nu eigenlijk de originele kleur nergens meer als je instapt. Deze folie is richtingsgevoelig. Dat houdt in, je moet hem altijd in dezelfde richting plakken. Dus aan de ene kant begin je de folie naar voren te plakken. En aan de andere kant begin je de folie naar achteren te plakken. Op de achterkant van de folie staat een pijl. Nou, die pijl geeft dus de richting aan zoals de folie geplakt moet worden. Zou je dit niet doen, zou je echt kleurverschil krijgen. En vooral bij een metallic kleur valt het enorm op. Als je hem buiten in de zon zet, zou er aan de ene kant meer metallic of zelfs een hele andere kleur naar voren kunnen komen. Dit heeft dus met de richting van de folie te maken. Dus vandaar dat je die altijd in de richting van de pijl plakt. Je hebt dan vaak wel wat meer afval, bijvoorbeeld bij je wielkasten of een achterraam. Je kunt die stukken niet meer hergebruiken op een andere plek voor een klink of zo, omdat je anders echt kleurverschil krijgt. De klant wilde verschillende delen hoogglans zwart gerept hebben, waaronder deze achterspoiler. Dus die hebben we voorzien van de 3M Gloss Black folie. Je kunt nu zien, er zit een beschermfolie op deze folie, zodat met het aanbrengen de folie niet beschadigd kan worden. Waardoor als je hem eraf haalt, het resultaat super is en er geen krasjes op zitten van het wrijven om hem te monteren. Verder wilde de klant het dak ook hoogglans zwart hebben.
en een paar delen van de voorbumper, zodat de voorbumper wat bruter werd. Door deze delen zwart te maken, kwam de vorm van de bumper beter tot zijn recht en kijkt het wat mooier. De klinken hebben we ook voorzien van de gloss black folie, want die wilde de klant ook hoogland zwart hebben. Buiten in de zon kun je de gouden metallic die in de folie zit goed zien en dat geeft echt een heel mooi effect. De originele chrome logo's hebben ook even vervangen voor hoogglanszwarte voor een mooier eindresultaat. We zijn gekomen aan het einde van deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Bedankt voor het kijken. Volg ons even op Instagram voor onze laatste projecten. En abonneer even op ons YouTube kanaal zodat je de volgende video ook weer kunt zien. Dus graag tot ziens.